Hi, so von der war like ein Video mehr von Werk 23 von Schwangerschaft. Dann hier dich da wieder kommt einer bei einer dem dritten Trimester kommt und einer ist nu al een slutje een paar weken al even een half van een pregnancy vorig. En het is best interessant, hoe sich das dann wieder jetzt, auch für mich. Some früher war das vielleicht sagt, dafür kommen. Ich wollte bei meinen ersten paar Babys, dann kommt mir das viel sagt dafür. Dit moet dan kommt mir das viel Busi dafür, als vielleicht auch wenn ich so viel Druck als sie. Und, aber ja, für die, die noch nicht subscribe sind, was mit denken haben, wenn ihr vielleicht interessiert, was ihr hier lernen oder was immer, dort will ich subscriben. Und noch mal commenting, was immer ihr jankert, wenn ihr nicht jankert, I mean, that's auch okay. Danke für das, was ihr tun. Ich bin like geben und all das freut mich immer sehr. Und so für Baby diese Week, dan det var skrata, sorry min hand vid hever dem svinsk geworden. Krijg nog van een groot als en dan merk ik dan weer nog meer svinsk. Zijn er nog een groot baby. Maar ja. So, 50% mama, 50% papa, 100% perfect. En ja. En baby was skrata en is nu al 1,5 kilo. Baby is bijna 45 gram. En dat zou weg opnemen. Baby dat zou met vaat schaffen, dat hij vaat was net, te warm houden. En baby dat ook surfactant. Dat is een liquid, een flussende noot aan de lung, wat hij produceert net. Zodat de lung kan beter opklappen, of samen doorgaan, bij ademen. Så det beter opgående chances, så det givet. En de baby dat hoopt ook al, de baby zijn pancreas, of ja, in ons geval zijn pancreas, of ere, van begin melkjes, de vangen al aan om insulin te produceren. Insuline, dat is van die körper dat suiker reguleren dat. Wanneer meer suiker is, wat die körper meer insuline produceren, dan dat die suiker zal bij een gewicht blijven. Je maar suiker, je maar insulin dat hem dat waar krijg je afjet. Dit een hartje en dit een hart naar waar afvoer. En so baby dat insulin produceren. En baby dat amadal stankeren. En die wordt vielleicht ook niet meer ganz so blöd zijn. Ik weet sinds heute mijn man heeft al zo schon gewoon baby dat nicht mal so blöd ist, dass er besser und besser fallen kann, wenn der auch schon anfängt zu stankeren. En so, ook, vielleicht kann je ook vallen, wenn baby's anfangen te schnappen. Baby's kunnen bijna schnappen. Ik voor mij, ik geloof ik had het mooi valt, maar ik zou me never zeggen, ik was schnappen. Ik weet wanneer ik moe net, maar bij schnappen zou ik me never zo zeggen, als sam vroeger zei. Die zeiden dan, oh baby, heeft nu schon mal schnaggerie uitvangen. En dat voor mij, ik zou me dat never 100% zeggen met. So, aber ich glaube, ich habe da ein paar Mal erfahren, aber 100% nicht, weiß ich dort nicht. Und auch vielleicht, weil ihr das sperren kann, wenn ich anfange rum zu drehen. Bei ohne drehen ist ich rum. Und aber so dreht war. Sure, wenn ich drehen kann. Anyway, so, die drehen sich rum. Von 23 Werk, dann sind die eigentlich noch nicht kaputt. Some würden vielleicht auch sein. Some nicht so sagen, ich weiß mein Baby, da wir dann all kaputt auf ein Stötzchen. Und dann habe ich so verbracht und Hex, und dann ist es bizarr in das. Also, ich bin so, wenn ich nicht nervös, okay, als das, was ein Geburtsvideo, wo einfach die Geburt umfangen hat, oder als das bloß das Augen. Und dann weiß einer nicht ganz nervös, worum wir. Und aber was mir dann gesagt wird, wie das von einer, sich nicht sagen wird, dass das Baby so spät bei uns in der Welt tätig kommt, für empfehlt an seinen Körper mit stärker zu sein. Für empfehlt er bloß einer mit mehr Vitaminen an. Dat bei uns ein bisschen, of course, dort mit dem Doktor bereden oder mit dem Midwife bereden, kriegt wie viel die fehlt. Aber dort sagen wir nicht für jeden das. Und wenn die da immer an denken, vielleicht fehlt die ein bisschen mehr. Und auch ein bisschen mehr Fragen. Course.
En aber ja, dus dessen tijd, dan zijn je eigenlijk nog over bijna veranderd vallen kan worden. Dus ik doe in een rundklaksen er bijna moet zijn. En wenn über dem Umfang führen, dass das flott ist, und nicht über dem, ach, lass wie mir im Wut in den Kopf angekommen, wo ich so dachte, man, das beschriftet perfekt. Wenn ich noch weiter über den kommt, dann wird das dann sein. Aber das Baby was gerade. Und mir fällt bei, ich kann ja anstatt nicht die Händchen nicht feit daheim tun. Und ich war Screenshots daheim tun, ab das eng von dem Video. Und ook van waar een baby erbij zit. Ja, dat ga ik nu ontstout niet meer doen, ik weet. Dan moet verjaard in het ding temp niet te toe. En aber ook wat ik in mijn app gelezen heb voor deze werk. In zijn körper, je länger einer pregnant ist, je wieder eine Unterschied ist, in zijn körper produziert mehr Progesterone. Und die Progesterone merkt in zijn verstanden met zijn nieuwe met so schloper, weil er so viel zum ist. Dazu haben einer Pferd während Schwangaschaft mit so viel zum Essen. Und das nur hat, war er 3 Kämpfe. Das wenn sie in seine Hormone, die gehen 3 normal, in seine Progesterone geht 3 rauf. Und so, das ist ein guter Ding. Ein Ding, was je vielleicht vorhin gemerkt haben, und ich habe das mal nicht mehr Trouble, aber ich habe bei meinen Dreh das korrekt so mehr Trouble. Und wo ich einfach mir so spät ist von meiner Haft. Dat kan eine oder de andere zijn, of bij some kan het even op bed zijn. De hoofd dat zo spät ist, das bis te nicht irgendwo. Einer kann bloß nicht gehen, einer kann tiden bis meist kann nicht den Bein absagen. Dort halt Sciatica. Für Sciatica kann einer Exercises tun. Und ich glaube, ich will eine nächste paar Wochen sein in Video zu machen über Exercises. Wat de fans zijn während Schwangerschaft. So, en besonders für Sciatica, ik word mal op die stellen. Ik heb video's gevonden en weer sehr behauptliche video's. Ik weer dan, je weet niet wat ik zijn Tragmerker hiervoor. Wird wahrscheinlich auch sehr geholpen haben. En, aber, wo ich dann wohnen dort, als ik met mijn draad den Trouble hol, ik kan niet nur een Tragmerker voor. Du wie nicht ein Tragmerker dich biet, liest nicht, was ich kann, oder was ich von weiß. Luther fangen wir noch ein, aber wie ein älterer Mannsmensch. Und ich weiß nicht, was ich mir, ich würde dann so viel Video in meiner Haft, und ich kann nicht gehen, ich will sein daheim vor. Aber, dann weiß ich das noch nicht. Und, so, ich dachte mir mit dem, ich dachte, proben Exercises abzusehen. Ich dachte, was habe ich zu verlieren? Ich kann nichts verlieren. En ik deed de exercises en dat helpt me bloß so sehr viel. Dat ik beter gaan kan. En ik had het niet regelmäßig gedaan. Ik würde het al een beetje gedaan hebben om me omvang te trubbelen. En dan vielleicht 5 Party. En ik kom bloß nicht zum. Some mensen die doen voor 1 Monat exercisen. Voor 28 Tage exercisen. Wenn ich eine Werk vollbringe, dann habe ich gut gedaan. Ik kom dat niet nou. En so, Sciatica, dat kan sehr bothern was. En wat in gewisse denkt, waarom dat passieren is, onze muscles, onze zehen, die doen slapper worden nu lopen. So, ons körper, die hat sich gerade mehr an die Geburt, die hat nu lopen, die haften doen oplopen, die muscles en alles, dat fangt an op te lopen, nu te lopen. Tim zich gerade mehr an tim zich traag stellen voor de Geburt voor een baby. En aber met deze exercises, dat meint niet dat we irgendwas schuden doen, dat we irgendwas aardig doen. De exercises, die helpen bloos dat einer zich beter voelt. Dat alle, wie nog moe van het nu-looten, dat slaaplooten, dan is er op een stehen met slaaplooten, you know, nicht ganz richtig gegaan. En met de exercises kan je zich dat totaal terugstellen. En so deze werk ook, voor de meeste wordt vielleicht met Regen wordt ja maar leichter zijn, or warspoes ja meid waren ook veel. Dat is eens meest jeder weg. En dan heb hier door daar, eenmaal dit, eenmaal dat, eenmaal jant. Dat la meidigheid. En je weet het sterk ook voor mij. Ik heb beter slopen kunt. En op een andere stuk niet zo zeggen. Mijn baby dat hij dacht bij met tenen schaffen. En dat is interessant. De baby's worden hier 2 kriegen. En dan worden we weer allemaal met 2 en 2 aanvangen.
So der hat wingfire, bovenfire. En nu dat dan een kant wing met de U-10 en de back-10. Daar schaffen is ernt das wat. De wat je alle dik, aber de schaff hier onder bed. En de U-10 en de back-10. Was nog waar wat fresher wat ze nog maar ondersteunen is de andere. Aber ja. So, en dan slaapt en dan niet gewoon zo zo. Aber ik had er nu opgeet met nursen. Dat er nu nurse zelfs bezaren. We hadden er naar afgelopen. Dat allemaal wenjen. En ik was dan dat we al bloos zo is na. En nu hebben we dat ook al opgegeven. En wat mij zei houden dat we, ik zei haar, dat is alle, dat is nu 2 gegaan, dat is nu alle. En zij noemt het ook aan, zo dan bouwde ik haar aan, zeg er zo een beetje bij de maatje mee. En zo is even de onze groot, ik voor haar wenigstens geven haar komaat. En zij neemt dat. Ze wil gewoon allemaal, ze heeft vertalen omvang betalen en daar staan, maar ze krijgen ook al gewoon zo veel maal. Zo. Mijn wens ging ze, ik wil de laatste paar maanden nu nog een beetje wrijven, mijn karp een beetje meer wrijven lopen. En je lengt einer wieder verlengt einer is. Einer doet dan al een grote boek naar baby bazaar, de feitje bazaar. Dat is dan al een beetje schwanger, dat is dan al een beetje onmakkelijk. Wenn dann wollen wir noch mit den Beinen stankern, dann wollen wir noch so und so legen, und dann ist das dann ein bisschen onmakkelijk, und dann, ja, dann so, okay, die zijn we voor. En ik word op met mijn baby in ondertijd weer. Dan gelijk ga ik nog bij 27 of 28 weg. En mij speelt zich zo, einer moet een beetje in zijn Körper kijken en in zijn Körper harten. En mij speelt zich dat, wanneer zo einfach zo, dat we een beetje tijd, ja, tijd. En, dat einer also denkt, dat okay, nu zijn ik nu wird mijn Körper al wel een beetje wrijven van dat. Een beetje wrijven van babybazar. En zo, ik dat opgeheerd. En nu hebben we ook al een beetje in mijn werk, wat ik haar nurse zelfs bezorgd heb. Zo, en wenn einer so Sache opgeheerd dat, einer heeft nurse, dat einer even val geworden is met mij, en zo wat, dat mijn Körper weer al right. Dus ik wil zeggen, dat weer right, een beetje wrijven, een beetje een nieuwe lotende tijd te gaan, vind je. So, oh ja. En, een zijn huid. Je zegt, een zijn huid, die wordt vlees. Zich ändern dort. Ik kan niet gelijk hem draaien, maar wat ik met haar nog een beetje pakkel uitbreek gehad heb. Nu gaat het zijn heel warm met beter, maar ik had er nog zeggen. Ik dacht me een beetje collagen om een woede mank, en dan mijn gezicht met waschen spijt me zo hoop. Evens voor de huid dat een beetje glad en beetje beter zit. So, du hast je den roet van je. Als trouble du het gaan, je dat jankert. Ik heb een beetje collagen gel en was met mijn woede dat hem gezegd of waschen en steht met zeep. Was met collagen woede. Spijt ik zo hoop zo voor mij aan. Huid is niet ganz dreig en niet ganz empfindlich. So. Gleich wollte man umfang fertig mal zu doen. En wie spät sich hier haben mit weg abgenommen. Ich habe weg aufgenommen, aber hier ist es spät so weg mit abgenommen. Was hier im Internet sagt, ist, einer wird gewöhnlich die meiste früher zum Durchschnitt, werden 5,5 Kilo bis 6,8 Kilo abgenommen haben. Ich weiß, dass even da ich habe aufgenommen, habe ich seit nu noch ab Mes 8 kilo, 7 kilo en het zijn er weer zadig van 8 kilo. Mijn kop kon je meestal met mathematica doen, mijn kop wenigstens niet. En so ja, einzelne Blutudern, je mogen Fleischfällen. Somebody said einmal, der hat nicht gehört, dass wenn die so feit even onderduiden, oder die Beine eine even onderduiden, so von einer Kneipe andere Nacht ein bisschen dort zaten. Dat het baby dan zo bij de kop rof zijn, dat is leicht zal zich verslingen. Dat wil ik maar de midwife vragen, maar ik geloof niet dat is dat als pas wat ik weet wat dat kon doen, als dat kon schuden en in zand van dat kon die in de bloeduderen schuden. Dat kon die in de bloeduderen schuden dat je niet zo fijn bloed pompen kon. En dan hast je trouble met dat je weer slechte bloeduder je bein krijgen in de zaak. En ik voor mij heeft de medicijn wat met mij heeft zwaar gehouden. Wanneer ik mij speelt zich zo, ik had de laatste week of zo, dan had ik ervaar ik de medicijn aanvang.
Dan wanneer ik weer mijn bed doelgelegd heb voor 15 minuten. Oorzaak dat eerste weer opstaan. Dan word ik een beetje druk aan mijn benen drauf. En ik dan was voets nog opstaan om naar de toilet gaan, of naar de keuken gaan, of wat immer. Wanneer ik toen niet voor de eerste voor 2 minuten er zo zaten, mijn benen auf van bad drauf hängen gaan. Vaar ik weer ganz opstaan en später is er dan weer zo veel druk aan mijn bloeduderen. Dus wanneer ik voor een wellen abriep, dat deed einfach wei. En dan zei ik tegen mijn midwife dort en dan zei ze, hoe doe maar zien, ze wil me dat geven. Zo'n heb ik heute nog niet gehad dort. En die medicijn die heeft het ganz behoeven. En mijn bloeduderen worden niet zo leicht aanmakkelijk wanneer ik schaffen door de jand. Ik doe er weer oppassen. Aber ja, nu darf ich dort nicht nur abpassen. So ja, nu zijn ik daar weer zo abpassen, wenn ich even though ik de Perlen annehme für Wutentzündung, mir spät sich so danach beon, ich daar kon ik nog leichter even doen. Ik had laatst wenigstens ook zo, ik had energy, ik had moed. En mijn kijkje weer hier, ik wil bij voeten, ik wil veel dollar houden, zoals ik het hem waarschijnlijk zult. En dan had ik een paar jaar waar ik me niet zo afhangen want ik geschmied wat te doen had, en meestal zei mir regen wij. En or zo veel leichter. Want dan blijf ik een beetje oppassen dat, en als ik dan een beetje traag passen dat, wanneer dat ik word. Je dollar kost die regen wij ook sparen. En waarom niet aanzien, zich einzig de regen wij ook sparen. Die nicht darf. En vielleicht wollen some Menschen sagen, oh, du bist ein bisschen fühler, oh, du schonst ihn bitte sehr. Der haben sich wahrscheinlich nicht so einig geschont, die meisten Menschen. Oder der haben auch, und der haben ein bisschen von jeden, und von beiden. Either way, du musst eine deine Gesundheit abpassen. So, wenn andere nicht eine ihre Gesundheit abpassen, dann dort ist eine Sache, wo da sieht man am Kameran. En op einer moet nou een gezondheid oppassen. En wanneer die gezondheid slecht is, dan daar wordt betoeld om een dokter voor. Du die gezondheid slecht is, dan moet je dat betoeld. So, voor een lohnt zich dat een gezondheid op te passen. En dat te doen wat een fehlen dat. En einer dat te schwer schaffen dat, einer te zeggen dat, en einer zich een woord overal een baby te tidig komen irgendwo. Du wird einer der sagen, wat de hospital betoelen muss en al dat. So, or op een wat de stress legen wird. I mean, du sagst je da noch so eine Situationen, wo unsere Menschen dann wie finden und haben, das so erfahren. Aber der Stress von der Ola betont man natürlich dann immer auf Eltern. Und auch von der Gesundheit, nicht bloß von der Betuung, es sagt der Baby Gesundheit. Like, hey, was war mein Kind dit oder Jan Arach ist, was von det nicht was fan schaffen, hey, ja, eine Entzündung gekriegt oder so wieder und so weiter. So, da lohnt sich ein bisschen schauen, ein bisschen sparen. Und, gehen das fan, mit Exercise da und das fan, bis abpassen, dass ich zu sagen ist. Und du merkst, dass du anfangs Video zu kriegen, dass du anfangs auch mal zu sparen. Oder du merkst, dass du hast die Exercise und die sperrst die nur an Nordam, nur her. Wenn du hast mit gefragt und du sperrst die danach in Gewasser an Nordam. Dann dauert es nächstes Mal weniger. Und wird am Hafram gehen oder irgendwo entsteht oder was immer. Und bist du mit weniger mehr. So, ja. Ich gucke die Hand in das Werkchen Video, waar wat je van wat je in je houden hebt. Ik werde video de billen door hängen aan dit video non zaten. En dan kijk je de billen te bezien voor wem immer dat interessiert en wer immer de wel. Dankeschön für watching. Bye.